Hier achter mij zien we een geweldige bokaal, geschonken door Elizabeth Stuart, beter bekend als de koningin van Bohemen. Elizabeth Stuart was een Schotse prinses, maar ze heeft 40 jaar in Den Haag gewoond, in ballingschap. Ze zou 13 kinderen krijgen en deze kinderen moesten allemaal studeren. En daarom stuurde ze hen naar de stad Leiden, want Leiden had een geweldige universiteit. Leiden was zeer gastvrij, want ze brachten geen huur in rekening. De kinderen van Elizabeth Stuart konden hier gratis verblijven. En als dank voor de gastvrijheid schonk Elizabeth Stuart deze mooie bokaal aan de stad Leiden. Er is ontzettend veel te vertellen over Elizabeth Stuart, daarom heb ik een boek over haar geschreven. Wil je meer over haar weten? Kijk dan naar de online boekensalon van de UB Leiden. Goedenavond dames en heren, welkom bij de boekensalon van de Universitaire Bibliotheek Leiden. Ik heb vandaag een hele bijzondere gast. Nadine Akkerman is hier, universitair hoofddocent Engelse taal en letterkunde hier bij de Universiteit van Leiden. Een paar jaar geleden, 2018, schreef ze dit prachtige boek Invisible Agents. Heel goed ontvangen in Engeland. Eye-opener mag ik wel zeggen eigenlijk. En we gaan vandaag praten over je nieuwste boek, vers van de pers, Elizabeth Stuart, Queen of Hearts. Gefeliciteerd. Dankjewel. Nadine, en welkom hier. Heel fijn dat je kon komen. Dank voor de uitnodiging. Het is een jarenwoeste arbeid geweest. Dus ik ben heel blij dat het er eindelijk verschenen is. Onze directeur Koert de Belder die tipte mij van je moet een keer met Nadine Akkerman praten. Want zei hij, dat is nou eens iemand die echt naar de bronnen gaat. En niet alleen maar ronddraait in die cirkel van gedigitaliseerd materiaal, wat beschikbaar is, maar die echt naar de bronnen gaat, de brieven zelf. Ja. Dat was voor hem de aanleiding om te zeggen, ga daar eens naar kijken. Dus, leuk. Leuk om te horen. Ja. Eigenlijk, je bent een onderzoeker, je bent een docent natuurlijk ook, maar eigenlijk ben je een detective. En dat is begonnen in dit boek eigenlijk. Maar dit boek op zijn beurt is weer voortgekomen uit jouw fascinatie voor Elizabeth Stuart. Want daar begon het eigenlijk mee. Het begon allemaal met Elizabeth Stuart. En eigenlijk nog geen eens met haar. Als angliste, dus iemand die Engels had gestudeerd, was ik benieuwd naar de netwerken van Shakespeare. Of kunnen we niet iets meer over Shakespeare, de grote schrijver van de Engelse literatuur, achterhalen? Receptieonderzoek. Een soort receptieonderzoek. Heeft niet iemand daar toch nog iets over gezegd wat we nog niet weten? En ik wist dat voor haar bruiloft in 1613 één toneelstuk was geschreven en of was opgevoerd. En dat ze heel veel naar het theater ging. Dus ik denk van, nou zegt ze vast van alles over. En dat bleek helemaal niet zo te zijn. Hoe kan dat? Hè? Want je zou toch verwachten, ze gaat naar het theater toe. Ze is geziene dame natuurlijk. Ja, zo staat ze bekend aan het Engelse Hof en ook later als ze naar Den Haag komt. En het is iemand die van theater houdt, het ene toneelstuk naar het andere. En ze schrijft er met geen woord over. Dus jij ging heel Europa door op zoek naar al die verspreid geraakte brieven van Elizabeth Stuart. Op zoek naar dat ene mooie... die ene mooie brief waar er dan toch iets over in zou staan. En elk archief dat ik binnenging, daar kwamen weer meer nieuwe brieven boven. En op een gegeven moment wordt dat ook heel erg frustrerend, want je merkt al snel van zoveel materiaal kan ik niet beschrijven. Nee. Maar ook waar je naar op zoek was, dat vind je helemaal niet. En in eerste instantie leidde dat tot frustratie, totdat ik doorhad dat het materiaal op zich eigenlijk veel mooier was. Dus had die hele Shakespeare niet meer nodig? Ik had die hele Shakespeare niet meer nodig. Nou, we hebben altijd Shakespeare nodig. Okay. Maar het is, om een interessante studie over Elizabeth Stuart te schrijven, had ik hem niet nodig. Nee. Want het is een stem die je maar weinig tegenkomt in de vroegmoderne tijd. Ze is heel erg krachtig en duidelijk in de woorden. Ze heeft humor. Maar ze was ook ontzettend politiek actief. En bezig met legers en met ambassadeurs. Ja. En ze schreef naar koningen en koninginnen. En dat wisten we eigenlijk helemaal niet van haar. Nee. Maar ik wil nog even terug naar het moment dat je nog naar Shakespeare zocht eigenlijk. Hè? Ja. Want ik was wel gefascineerd. Want je bent eigenlijk eerst een editie aan het maken, gaan maken van de brieven van Elizabeth. Ja. 3 delen, waarvan er inmiddels 2 zijn verschenen. 2 zijn er verschenen, 1000 pagina elk. 1000 pagina elk. En ik heb begrepen dat je inmiddels, 1600 brieven weet te vinden. Ja. En die zijn all over Europe. Hè? Ja, en ook in de Verenigde Staten, eigenlijk overal.
Ongeveer precies 47 archieven en bibliotheken en privécollecties waar ik alles vandaan heb kunnen halen. Ja. En heel veel was er nog niet bekend. Ik denk er waren er ongeveer zo'n 300 brieven bekend. En de rest is allemaal nieuw materiaal. Allemaal nieuw materiaal. Ongelooflijk zeg. Ja. Ja. Jullie archivarissen weten natuurlijk wel van het bestaan van die brieven. Maar voor onderzoekers is dat soms... nee, maar precies. Maar ja, op het moment dat je een publicatie maakt en ze ook editeert in feite, dan komen ze beschikbaar en die ze gaan gebruiken. Hè? Ja. Je ging onderzoek doen naar haar brieven. Je ging op zoek, ging speuren als een detective. Ja. Je ging haar geheime codes kraken. Want het bleek ook dat deze interessante dame ook heel veel in geheimschrift schreef. Er zijn honderden brieven gewoon in cijfercodes, nog niet gedecodeerd. Dus dat moest ik allemaal kraken. Dat was op zich een klus op zich. Maar het lukte toch, ook met behulp natuurlijk van andere mensen. Maar toch heb ik die dan weten te kraken. Ja, puzzelen eigenlijk dus. Puzzelen. Ja. Een soort cijfercode. Hè? En als je hem kraakt kun je het lezen. Als je hem krijgt kun je het lezen. En het is vaak gewoon een heel simpel substitutiealfabet. Dus de A is 10, de B is 20, de C is 30. Soms is het ook niet moeilijker dan dat. Dat is dan vaak weer een woord, hè? En dat is dan weer een woord, dus net zoals het alfabet. En dan hebben ze nog een lijstje namen. Dus dan heb je 160 is de koning van Frankrijk en 180 is de koning van Spanje. Precies, ja. Er zit vaak ook nog een logische opbouw in. Dus we beginnen met de hoogst aanstaande persoon. Die heeft het hoogste nummer en dan loopt het zo af. Want dat is eigenlijk... Want in Invisible Angels ga je in op andere damespionnen eigenlijk. Ja. Hè? Hoe ben je nou hierop gekomen eigenlijk? Is dat tijdens dat onderzoek naar Elizabeth Stuart gebeurd? Ja, dat is tijdens het onderzoek gebeurd van Elizabeth Stuart. Ik kwam opeens een andere dame tegen die een hele grote spion bleek te zijn. En ik vond dat grappig en het intrigeerde mij. Maar ik kon er ook niet zo goed de vinger op leggen waarom ik dat nou zo leuk vond. Nou blijkt dat we allemaal spionnen leuk vinden. Ja, het is toch een beetje spannend. Maar het kwam ook omdat ik me later realiseerde, eigenlijk ken ik helemaal geen vrouwelijke spionnen uit de 17e eeuw. Als je de geschiedenisboeken erop naslaat, dan heb je Aphra Behn uit Engeland. Maar die wordt dan altijd beschreven als de uitzondering op de regel en de wereld van spionage. Dat is toch mannelijk. Ja. En toen ging ik toch een beetje trekken, want ik dacht als ik nou zo'n hele grote spionne tegenkom, wat hebben we dan nog meer over het hoofd gezien in andere archieven? En toen heb je Elisabeth even terzijde geschoven. Ze moest even wijken voor mijn interesse. Want als je ergens op stuit en er een fascinatie voor ontwikkelt, dan moet dat op papier. Dan moet je dat delen met mensen. Ja, je bent echt op zoek gegaan naar andere vrouwen om te kijken of die als een spion geopereerd zouden kunnen hebben. Ja. En hielp het dan dat ze vrouwen waren? Dat heeft ontzettend geholpen. Het heeft natuurlijk eeuwen geduurd voordat we ze überhaupt hebben gevonden. Maar toen de tijd werd er over vrouwen gedacht dat dat waren vrouwen. Die konden niet politiek denken. Lichamelijk gezien kon het lichaam dat helemaal niet aan. Dat konden die mannen zich niet voorstellen. En de mannen konden dat niet voorstellen. Ja. Nou, als je zo denkt, dan kan je als vrouw natuurlijk overal tussendoor glippen. En de beste eigenschap van een spion is natuurlijk dat je onzichtbaar bent. Dat was je eerdere boek. Hè? We gaan weer terug naar Elisabeth, want die schreef dus ook in cijfercode. Waarom deed ze dat eigenlijk? Zij wilde haar politieke geheimen afschermen. Ze zat, en vooral is begonnen met in cijfercode schrijven toen ze in Den Haag zat. Want ze heeft hier 40 jaar gezeten. We komen er zo op. Ja. Het is 40 jaar lang. En zij wilde haar brieven versturen naar allerlei landen in heel Europa. Zij was de zus van de koning. Maar de koning in Engeland, die wilde heel wat anders dan zij. Ze had echt tegengestelde belangen. En ze zat hier met de Britse ambassadeur. En de Britse ambassadeur, die dus voor haar broer werkt, die zei van maak maar gebruik van mijn postnetwerk. Ik zorg wel dat jouw brieven van A naar B komen. En ze wist natuurlijk, stel je voor dat dat gelezen wordt door eigenlijk degene die ik niet wil dat die brieven zou lezen. Dus ze ging dat afschermen.
geheimen versturen. En ze verzon zelf zo'n geheimtaal om haar brieven te coderen, zeg maar. Ze heeft zelf geheimtaal verzonnen, maar ook andere ambassadeurs die het met haar eens waren met haar politiek, die stuurden haar soms een cijfercode. Want je begint je boek eigenlijk, dat vind ik heel grappig, eigenlijk met 2 dingen. Je bent boos. Ik weet niet of ik boos ben hoor. Jawel, je begint een beetje boos in je boek en je begint met een soort excuus. Hè? En die boosheid die betreft vooral je voorgangers eigenlijk. Nou, niet al mijn voorgangers, want er is ook een voorganger die ik wel bewonder. Maar de voorgangers die in principe toegang hadden tot de bronnen, maar ze niet hebben bekeken. Precies. En eigenlijk elkaar maar naschrijven. En een soort verhaaltje hebben verzonnen waar iedereen vervolgens in is gaan geloven. Ja, maar dat is toch eigenlijk heel curieus. De winterkoningin wordt ze dan genoemd, hè? Naar haar man, de winterkoning. Ja. En ze heeft dan een soort eigen speelziek, speelt met aapjes en beesten. En ze heeft een soort karikaturale impressie. Ja. En je zegt eigenlijk dat iemand heeft het een keer verzonnen. Het wordt voor ons naverteld. En we geloven het allemaal. En ik zelf was er natuurlijk in principe ook ingetrapt. Want een van de vooroordelen was dat ze alleen maar met theater bezig was. Ja. Dus zo begon het natuurlijk bij mij. Precies. Je had al ontdekt dat ze Shakespeare niet... Ja, ze heeft het wel allemaal meegemaakt, maar ze schreef er niet over. Dus ze was wel met andere dingen bezig. Maar dat was de boosheid, zeg maar. Hè? Dus eigenlijk van voorgaand, jongens, waarom heb je niet wat beter gekeken? En waarom heb je niet de brieven gelezen? Of, eigenlijk allemaal dingen die jij wel hebt gedaan voor je boek. En dan gaan we naar het excuus, want daar begint het boek ook mee. Hè? En eigenlijk zeg je, ja, als je nou, want in jouw geval, wat is het, 20 jaar van je leven, denk ik? Ja, als ik het moet toegeven, ik durf er bijna niet aan te denken, maar ik denk... 20 jaar van je leven, ja, het is met mijn proefschrift ooit Elisabeth begonnen. Ja. En je zegt dan eigenlijk, of jouw excuus eigenlijk, je zegt van ja, mag je nou eigenlijk wel een biografie gaan schrijven over zo'n adellijke dame? Zitten we daar nou allemaal op te wachten in de wereld? Ja. Of moet je je energie en je tijd anders wijden aan iets anders? Hè? Als je over Elizabeth Stuart schrijft, ze leeft heel lang, geboren in 1596 en gestorven in 1662. Hele lange periode, tijdens een heel turbulente tijd. Dus als je over Elizabeth schrijft, schrijf je eigenlijk niet alleen over Elizabeth. We krijgen een beeld van haar tijd door haar ogen in feite. Ja. Hè? Ja. En dat over is allerlei conflicten die heel belangrijk zijn geweest. Precies, dat is de helft van het excuus. En de andere helft is eigenlijk dat je volgens mij toch ook wel belangrijk vindt dat de rol van vrouwen in het verleden wat beter wordt belicht. Hè? En dat doe je eigenlijk ook via haar biografie. Ja. Dat is natuurlijk al in Invisible Agents, dat eerdere boek naar voren gekomen, dat vrouwen veel politiek actiever zijn dan we veelal denken. En dan krijgen we dus een heel ander beeld van Elizabeth en dat begint in haar jonge jaren. Kun je eens even aangeven hoe want wij kennen haar natuurlijk vooral, of dat is vooral ons belang natuurlijk hier van de periode dat ze in Nederland zat, hè, daar komen we straks op. Ja. Kun je eens even schetsen hoe haar leven verliep tot die periode? Ze wordt geboren in Schotland toen haar vader Jacobus alleen nog koning van Schotland was. Haar vader volgt dan Elisabeth I op in Engeland. Dus dan is haar vader niet opeens alleen koning van Schotland, maar ook koning van Engeland. Ze verhuist dus naar Londen, van Edinburgh naar Londen als klein meisje. En groeit dus op aan het hof in Engeland en wordt dan uitgehuwelijkt. Niet aan degene op wie ze verliefd is, want zo werkt het in die tijd niet. Ja. Maar het wordt een soort alliantie gesloten met wat op dat moment politiek belangrijk is. En ze wordt uitgehuwelijkt aan een Calvinist, een Duitse keurvorst, die eigenlijk ook zelf nog maar een kind is, want ze trouwen als ze 16 zijn. En als je de schilderijen van die tijd ziet, dan zie je dat het nog hele jonge mensen zijn, op wie heel veel hoop is gevestigd. Ja. En, want haar broer is dan net overleden. Die overlijdt plotseling, de kroonopvolger. Ja. Dus de hoop van Brittannië, die sterft plotseling. En dan kijken mensen toch naar haar van, ja, we hebben nog wel een jonger broertje, maar ja, die is wat ziekelijk, dus wie weet overleeft hij het ook niet. Dus Elisabeth zou ooit wel eens terug kunnen keren hier op de troon. En dan komen de ogen worden op haar gericht. Ja, iedereen kijkt naar haar. Ja. En dan gaat ze naar Duitsland met haar Duitse keurvorst. En ze leven in Heidelberg, in een heel mooi kasteel.
Hoewel het kasteel eigenlijk nog niet zo mooi was toen ze arriveerden. Dus daar heeft ze flink aan gewerkt om daar mooie tuinen aan te leggen. En dan begint het toch wat noodlottig te worden. Want haar man krijgt de kroon van Bohemen aangeboden in 1618. En besluit dat te doen. En in 1619 zitten ze dan opeens in Praag als koning en koningin van Bohemen. Ja. En hebben dan eigenlijk de 30-jarige oorlog met z'n tweeën ontketend. Ja. Dat is die beruchte winter. Dat is die beruchte winter, maar het duurt dus eigenlijk langer dan 1 winter. Want ze regeren daar een heel jaar. En het interessante is, haar man die is bezig met allerlei legers en allianties aan het sluiten. En zij zit in die hoofdstad. Eigenlijk als de koningin daar. En ook iedereen verzamelt zich om haar heen. En ze wordt altijd beschuldigd van, het was haar ambitie dat haar man tot de acceptatie van de kroon van Bohemen heeft gedreven. Als je dan toch naar haar brieven kijkt, dan heeft ze dat vooral eerst proberen af te houden. Oké. En je ziet de twijfel daar naar voren komen. Als hij de kroon heeft geaccepteerd, dan steunt ze hem. Maar tot die tijd is het toch een beetje van, goh, nou, ik ben er zelf niet zo heel gerust op. En was zij dus ook een beetje zijn politieke raadgever, zeg maar? Moet je dat zo zien? Ja, ik denk wel, het was zeker een koppel dat de zaken met elkaar besprak. Zeker. Ja. En Heidelberg heb ik het idee van, dat was een periode dat volgens mij heel erg gelukkig was. Hè? Ze was heel erg gelukkig, maar ze was wel net getrouwd dus met iemand die ze eigenlijk niet kent. En er zit er ook zo'n schoonmoeder die ook een beetje, ja, schoonmoeders kunnen ook moeilijk zijn. Ja. Dus het was wel minder gelukkig dan men eigenlijk dacht. Okay. Ze worstelt daar erg met die schoonmoeder. Maar gelukkig heeft ze tijd om te jagen en de bossen in te trekken. Ja. Ze was heel goed met jagen. Hey, en dan krijgen we die beruchte winter. Ja. Waar ze haar naam aan ontleent. Hè? Want de winterkoningin werd ze genoemd en haar man de winter. Ja. Hoe belandt ze dan in Den Haag eigenlijk? Ja, ze krijgt dus die spotnaam. En het is echt een spotnaam. Het klinkt natuurlijk hartstikke romantisch, de winterkoningin. Maar ik heb mijn biografie bewust niet de winterkoningin genoemd. Ik denk van, als we haar aan het rehabiliteren zijn, kan ik niet meer zelf die spotnaam aan haar geven. Nee. Dus ze belandt, ze moet vluchten. Ze ziet de vijand aankomen. Ze wil eigenlijk de stad niet verlaten. Dus haar man is dan bij het leger en die schrijft brieven van, je moet weg. En je spullen zijn al ingepakt en je spullen zijn die staan klaar om weg te gaan. Alles is in gereedheid. En zij zegt gewoon, nee, ik blijf bij mijn onderdanen, want die wil ik steunen. Dus ze moet echt bijna aan de haren Praag uitgesleept worden. Ja. En dan slaan ze op de vlucht. Een hele reis door Europa heen. En haar man is familie van de prins van Oranje. Ja. En die geven haar, of het koppel, dan uiteindelijk onderdak in Den Haag. Aan de Kneuterdijk. Aan de Kneuterdijk. Dat hadden de Staten-Generaal trouwens helemaal niet verwacht in eerste instantie. Die hadden het huis voor 3 dagen gehuurd. Dus die hadden gehoopt dat al die vluchtelingen toch snel weer zouden vertrekken. Ja. Maar dat gebeurde niet. Dat liep anders. Wij gaan even naar onze conservator, Casper van Ommer, die ons wat gaat laten zien van die Haagse, dat Boheemse hof, moet ik eigenlijk zeggen, in Den Haag. Casper. Ja, ik neem u mee naar het Den Haag van Elisabeth Stuart. Den Haag is natuurlijk ook wel bekend als de Hofstad. Enigszins verwarrend misschien, want Den Haag heeft nooit stadsrechten gehad, dus mag zich eigenlijk ook geen stad noemen. Het is een dorp, Constantin Huygens zei het al, het mooiste dorp te midden van alle Hollandse steden. Maar we zien natuurlijk toch aan de plattegrond die we hier zien, dat het een beetje een atypische stad is. We zien geen verdedigingswerken om de stad heen, er zijn geen toegangspoorten, het heeft ook een hoekige plattegrond. Dus een dorp was het en een dorp is het, zou je kunnen zeggen. Maar hier komt zij terecht. Den Haag heeft natuurlijk als centrum het Binnenhof, op zichzelf een vesting zou je kunnen zeggen. Daaromheen gaat eigenlijk de wijk naar buiten toe. En de familie van Elisabeth Stuart komt terecht, niet ver van het Binnenhof en van de Hofvijver, namelijk aan de Kneuterdijk, zoals er is gezegd. Wat hier ligt, bij de Kloosterkerk, in 2 panden die worden toegewezen aan haar, namelijk het voormalige woonhuis van Johan van Oldenbarneveld, die 2 jaar daarvoor, voor haar komst, is terechtgesteld. En een belendend pand van diens schoonzoon Cornelis van der Meilen,
niet onbekend voor Leiden, want Cornelis van der Meilen was een student van de Grote Scaliger en hij was ook bestuurder van de universiteit. Zij komen hier terecht, maar zij zijn niet de enige die als een soort politieke vluchteling, zou je kunnen zeggen, naar Den Haag komen. Halverwege de 17e eeuw, toen koning Karel I werd onthoofd en Oliver Cromwell aan de macht kwam er een grote stroom van vluchtelingen uit Engeland op gang. Mensen die de koning aan bleven hangen, monarchisten, royalisten, die naar Nederland kwamen, naar het continent en in Rotterdam, maar vooral in Den Haag terechtkwamen. Zij kwamen daar vaak met weinig zaken die zij mee konden nemen daar naartoe. Waren dus ook afhankelijk van wellicht andere geldschieters, maar moesten ook vaak allerlei zaken verkopen om eigenlijk hun manier van leven te kunnen behouden. Dat weten wij ook zo goed, omdat zij bijvoorbeeld ook allerlei boeken en andere zaken lieten veilen, die hier weer door geleerden uit Leiden werden gekocht en die we soms nog hier in de collectie weer tegenkomen. Boeken uit de bibliotheek van Henry VIII bijvoorbeeld. Om het een wat duidelijker beeld te krijgen van waar Elizabeth Stuart nou eigenlijk terecht kwam, kunnen we het beter deze kaart gebruiken. Een vogelvluchtperspectief van Den Haag. Dit is één deel van 4 kaarten, maar hier staat toch het gedeelte op waar zij terechtkomen, namelijk hier op deze hoek van de Kneuterdijk en het Voorhout. Hier zien we de Kloosterkerk en hier de 2 panden waar de hofhouding intrekt. Het pand van Cornelis van der Meilen was nog in bezit van Cornelis, maar die was zelf ook op dat moment verbannen uit Nederland. Maar zijn weduwe die bedingt eigenlijk dat de familie het mag huren, maar zij wil daar zelf ook graag blijven met haar gezin. Dat zal denk ik een tegenvaller zijn geweest voor Elizabeth Stuart. Want ze kwam natuurlijk niet alleen, ze had een hofhouding bij zich en ze had 13 kinderen. En de hofhouding bestond toch ongeveer uit een dikke 200 man, waaronder een schoenenpoetser en een flessenopener. Nou, dat is nog eens een mooi beroep, zou je zeggen, daar teken ik wel voor. Dat moest dus ingedund worden, maar het huis was eigenlijk druk bezet, zou je kunnen zeggen. Ik denk dat dat ook de reden is dat er al heel snel kinderen, vooral natuurlijk de jongens, naar Leiden werden gestuurd om daar te gaan studeren. De kinderen hadden ook allemaal recht op een eigen hofhouding, dus er gingen ook wat mensen mee. Maar uiteraard heeft daar natuurlijk een rol gespeeld dat Leiden de beste universiteit van Europa op dat moment was. Dus zij komen hier terecht en gaan dan hier hun lessen volgen. Dus het wordt wat minder druk in het huis, zou je kunnen zeggen. De plek zelf is heel vaak uitgebeeld in allerlei boeken. De hofhouding stond ook bekend door allerlei activiteiten. Er werden feesten gegeven, er waren partijen. Er werd op het Voorhout, wat Constantijn Huygens ook weer de mooiste laan van Europa noemde. Ik denk dat die erg verzot was op Den Haag. Daar werden spelletjes gedaan. Er gingen hofdames gingen lopen. Er gingen koetsjes ratelden daar voorbij. Dus er was ook een heel druk buitenleven, zeg maar, voor de hofhouding daar aanwezig. En dat trok ook mensen aan die zo'nzelfde soort hofhouding eigenlijk op het Voorhout wilden gaan beginnen. De invloed van het Boheemse Hof was ontzettend groot in Den Haag. Men keek daar echt naar op en ik denk zelfs dat zij enigszins richting hebben gegeven, of dat er in ieder geval goed is gekeken door Frederik Hendrik en Amalia van Solms, die trouwens ook een hofdame was uit de hofhouding van Elizabeth Stuart. Hoe het Nederlandse Hof, de Oranjes, zich moesten of konden gedragen en hoe ze zich konden afficheren als royalties, zou je kunnen zeggen. Om enigszins een indruk te geven hoe levendig het daar aan toe ging op dat stukje Voorhout, kunnen we bijvoorbeeld naar deze prent kijken. Een leuke afbeelding van spelende kinderen met op de achtergrond weer het hof, het Boheemse Hof. Ik zei al dat het opvallend is dat het zo vaak wordt afgebeeld eigenlijk, die 2 huizen. Dat zou misschien kunnen zijn dat er nog een soort verkapte eerbetoon voor Van Oldenbarneveld in zit. Maar het is in ieder geval denk ik een hulde aan Elizabeth Stuart, die eigenlijk zo'n grote invloed in Den Haag heeft gehad, dat eigenlijk steeds dat stukje werd afgebeeld met dat mooie Voorhout daarop. Een andere afbeelding laat dan zien hoe de bewoners van Den Haag, ambassadeurs, officieren, hofhouding eigenlijk op het Voorhout elkaar ontmoeten en waar dan ook gewandeld en gediscussieerd werd. Dus ik denk dat vooral de afbeeldingen die later nog worden gebruikt in de boeken echt een soort hommage zijn geweest aan de Engels-Nederlandse uitwisseling,
maar vooral ook aan de invloed die Elisabeth Stuart heeft gehad op de Oranjes en op de Hofstad. Dankjewel, Casper. Mooi Nadine, hè? Dat voorhout in de 17e eeuw. Schitterende prenten. Jij zou er eigenlijk wel willen wandelen, hè? Te zien hoe dat ging. Ja, ik zou wel willen horen wat al die ambassadeurs te vertellen hadden. En hoe ze zich daar... Ja, ze pareerden zich natuurlijk voor dat hof en iedereen kwam elkaar tegen. Ja. Dus dat vind ik een heel mooi beeld. Charismatische dame, een Queen of Hearts. Was er ook een Queen of Hearts voor de Hagenezen? Dat is voor de Hagenezen vind ik moeilijk in te schatten. Want ze namen natuurlijk zelf een heel groot hof mee. Ja. En die woonden ook allemaal op het voorhout. Het past niet allemaal in die 2 huizen. En dan trouwt haar hofdame ook nog de prins van Oranje. Dus een gedeelte van haar hof komt ook bij het Nederlandse hof eigenlijk terecht. Het begint te mengen. Het begint te mengen. En ze hebben ook conflicten met elkaar. Dus er ook wat rivaliteit. Amalia, haar voormalige hofdame, wordt opeens prinses. Dus je ziet zo'n verschuiving van... Elisabeth denkt van, ik ben koningin. En Amalia denkt dan, ja maar ho, in Nederland ben ik de prinses. Dus dat is een soort botsing. Een beetje een competitie tussen twee hofhoudingen? Ja, zeker. Wat natuurlijk tot heel veel moois leidt ook. Hè? Dus schilders die zijn daar aan het werk. En Amalia die wil een groen jurkje. En dan zegt Elisabeth de volgende week... ik wil dus afgebeeld worden in hetzelfde jurkje. Ja. In dezelfde pose. Dus er wordt ontzettend veel geproduceerd. Worden feesten gegeven en Elisabeth zegt dan, ik geef 1 groot ballet. En iedereen is uitgenodigd en Amalia zegt dan, ja, maar ik kan dat veel beter. Ik doe nog een veel groter ballet. Ja. Dus er gebeurt van alles. En kijk, als je dat naar het heden toe trekt, dan heb je ook wel van die competities, hè, tussen hofhoudingen. Ja. Was het nou belangrijk voor haar, zeg maar, hoe het volk in Nederland over haar dacht? Of ging dat veel meer om de diplomatieke wereld die ze wilde bekoren? Zeg maar? Het ging volgens mij veel meer over de diplomatieke wereld. Ze gaat echt hier, ze vestigt zich in Den Haag, omdat ze een soort charismatisch iemand wil zijn voor alle soldaten uit Engeland en Schotland, die gewoon in Den Haag ook gelegerd zijn. Ja. Dus de soldaten die voor haar vechten, eigenlijk van haar vader en later haar broer betaald worden. Maar ook als regimenten in het Staatse leger, het Nederlandse leger, actief zijn. Die wil ze inspireren. Daar wil ze echt de koningin voor zijn. Dus ze blijft doelbewust hier zitten in Den Haag om te zeggen van, jullie moeten voor mij vechten. En dat doen ze ook met liefde. Precies. En ze houdt dus ook, ze krijgt steeds grotere populariteit ook in Engeland. Ondanks het feit dat ze in Nederland in ballingschap zit. Ja, ze is echt een martelares van het protestantisme. Ja. Ze is natuurlijk verdreven door de katholieken. Dus ze is echt voor veel mensen een boegbeeld. Je merkt al dat in die prent bijvoorbeeld de kloosterkerk, om even terug te gaan naar de Hagenezen. Ja, niet iedereen vindt haar geweldig hoor, want de predikant van de kloosterkerk, die geeft haar bijvoorbeeld de schuld van een dijkdoorbraak in Vianen. Die zegt van ja, het is eigenlijk jouw schuld, want je had gisteren weer zo'n feestje waar je veel gedanst hebt. En wij hebben daar allemaal maar last van. Dus er is ook veel kritiek op haar. Ja. Maar dat dan uit de officiële hoek, de overheden, zeg maar. Ja. Jouw promotor van destijds, Marika Keplisek, heeft geschreven over de Haagse boekhandel in diezelfde periode. Ja, je ziet duidelijk de invloed van Marika natuurlijk, hè. Dus ja, en die Marika heeft natuurlijk ook altijd over de hoven in Den Haag veel geschreven. En was zij ook iemand die dan, Samuel Brown was de Engelse boekverkoper natuurlijk die in Den Haag gevestigd was, ging ze daar langs? Ik zou het graag willen zeggen, maar zelf weet ik daar niks van en daar schrijft ze ook niet over. We weten wel, er zijn een aantal boeken wel overgeleverd, maar ze heeft een hele grote collectie gehad. Vooral in Heidelberg had ze natuurlijk van alles tot haar beschikking. We weten ook dat er boeken naar haar worden toegestonden. Maar vaak staan dat dan lijstjes dat er 80 boeken worden afgeleverd en er wordt niet gezegd welke 80 boeken dat dan zijn. Ja. Dus. Hey, en we hebben het over Den Haag nu, hè? Waar ze een kleurrijke hofhouding houdt. En waar ze een gezin sticht van 13 kinderen maar liefst. Hè? Ja. En dat paste simpelweg niet in dat hof. Hè? Nee, daar is geen ruimte voor. Dus Leiden was een soort
Een soort escape, hè? Om ruimte te creëren. Ja, ze moesten op een gegeven moment wel, want er kwamen steeds meer kinderen bij toen ze gevlucht was. Op de vlucht gaf ze nog, werd nog 1 jongetje geboren, Maurits. Die werd ze natuurlijk vernoemd naar de toen zittende prins van Oranje. Ja. Om een beetje goodwill te kweken zo. Van Ja. ik noem mijn zoon naar jou. Maar er kwamen er steeds meer bij. En dat is ook ongelooflijk natuurlijk. Ze wordt altijd beschuldigd afgeschilderd als een slechte moeder. Maar ze had 13 kinderen en waarvan 9 toch de volwassen leeftijd bereikten. Ja. En in haar brieven schrijft ze heel liefdevol over hen. Ja. En ze stuurde de kinderen naar Leiden om hen een geweldige opvoeding te geven. Want alle professoren hier, die kwamen over de vloer. En ze kregen de beste opleiding. En zo ongebruikelijk was dat niet, hè? Schrijf je ook eigenlijk. Nee, zeker niet voor koninklijke hofhoudingen. En zelf was ze ook weg van het ouderlijk hof opgevoed. Zie je ook weer natuurlijk van dat als je dat eenmaal dat imago hebt of krijgt, hè, in de literatuur. Ja, dan komt er weer moeilijk vanaf. Je komt er moeilijk vanaf. Je moet eerst weer naar de brieven terug om dan te zien dat ze wel degelijk een liefdevolle moeder is. Hè? Ja. Ze heeft zich de hele leven voor haar eigen kinderen ingezet. Want ze werd al heel vroeg weduwe, in 1632. En ja, dan moet ze toch nog strijden om eigenlijk de erfenis voor haar kinderen terug te winnen. Ja. En het lukt maar gedeeltelijk, maar ze is volledig bezig om die erfenis in stand te houden. Want het beeld wat oprijst is toch een hele gedreven vrouw. Hè? Ja. Alleen al 13 kinderen grootbrengen lijkt mij een dagtaak. Hè? En dan schrijft ze ook nog al die brieven. Hè? En ze geeft haar feesten, partijen. Ze moet een buitengewoon energieke vrouw zijn geweest. Ze moet ontzettend veel energie hebben gehad, zeker. Ja. En de opvoeding wordt natuurlijk ook door anderen gedaan. Want ja, het waren allemaal prinsjes en prinsessen. Ja. Dus daar kwam een hele hofhouding aan te pas. Ja, precies. Want dat vond ik wel leuk. Want een belangrijke bron is natuurlijk zijn de brievencollecties die je hebt gebruikt. De belangrijkste misschien wel. Ja. Maar je hebt ook naar rekeningen gekeken. En eigenlijk zie je dan uit die rekeningen zie je hoe die hofhoudingen beginnen uit te dijen. Hè? Ja. En wat er allemaal niet bij komt kijken bij zo'n hof. Zelfs hier in Leiden. Hè? Ja, in Leiden daar zitten toch ongeveer zo'n 120 bedienden aan het hof verbonden. En dat is hier ook om de hoek, op het Rapenburg was het. Ja. Je ziet ook hoe dicht het dan bij de universiteit ligt. Dus hier in Leiden heb je eigenlijk een koninklijk hof. Dat kunnen we ons bijna al niet meer voorstellen. Maar dat was natuurlijk ook een drukte van belang. Dus de beweegreden om zeg maar, Den Haag te verlaten was vooral ook gewoon simpelweg ruimtegebrek. Ja, het was praktisch. De keuze voor Leiden was heel duidelijk. Dat had met de universiteit te maken. Ja, de kinderen moeten toch naar de jongens moeten naar de universiteit. Maar ze hield zich ook wel rekening met de opvoeding van de meisjes. Want zelf vond ze het toch altijd maar lastig dat ze eigenlijk een soort aparte opvoeding had gekregen. Van haar broer mocht mooi Latijn en Grieks leren. En zelf mocht ze alleen maar Frans en Italiaans leren. En je ziet dan toch dat ze dat in Leiden eigenlijk omdraait. Ze zegt, mijn dochters, die moeten eigenlijk ook Latijn en Grieks leren. Ja. Dus, en bij elkaar worden opgevoed in één hof. Zodat zelf miste ze haar broers altijd ontzettend. En zij zei, nee, in Leiden krijgen ze onderdak bij elkaar en dezelfde soort opvoeding. Precies, dus in plaats van een speelzieke, eigengereide dame, zien we hier een progressieve moeder. Ja, wat mooi. Ja. Die Elisabeth is natuurlijk in de loop van haar leven, ik wil niet zeggen honderden malen denk ik afgebeeld. Hè? We hebben een paar afbeeldingen bij elkaar gezocht. Achter jou hangt natuurlijk het schitterende portret van Elisabeth als 6-jarige. Hè? Ja, dat is ongelooflijk. Met het hoofd, je hebt me net uitgelegd dat hoofd eigenlijk een stuk ouder is dan haar werkelijke leeftijd op dat moment. Ja, als je naar het schilderij kijkt, dan je voelt, het is een heel mooi schilderij natuurlijk, geschilderd door Robert Peake. Zoals 6 jaar, geschilderd in 1603. En je kijkt daarna en je denkt van, er klopt toch niet iets aan dat gezichtje. Want dat gezichtje is gewoon te oud voor de leeftijd dat ze had. En dat heeft de schilder bewust gedaan door eigenlijk de gelaatstrekken van haar vader daarin terug te laten komen. Waardoor haar vader, de koning, kan zeggen, zie, mijn lijn zet zich voort. Ik heb voor een opvolger gezocht. Ik leef voort in mijn dochter. Ja.
En ook natuurlijk haar broers leefden op dat moment ook. Maar er zijn dus genoeg kinderen die voor Engeland en Schotland kunnen zorgen. Prachtig. Ik heb onze conservator, chef Schaaps, die verantwoordelijk voor de prenten en de tekeningen in onze verzameling, gevraagd om eens te kijken wat wij in de collectie hebben van Elisabeth. Dus we gaan even naar chef. Ik ben heel benieuwd. Ja, nou, we hebben inderdaad wel wat portretten van Elisabeth in de collectie. Daar wil ik u graag wat van laten zien natuurlijk. Maar voor ik dat ga doen, wil ik beginnen met een ander beeld dat hier nu voor mij ligt. Want het gesprek was zo langzamerhand bij de kinderen al beland. Maar ik wil even terug naar de kroning, omdat we daar een erg mooie prent van hebben. Die ligt hier nu op tafel. En dat is gemaakt door een Duitse graveur, Eberhard Kieser. Eigenlijk een heel weinig bekende naam, ik mag u meteen weer vergeten. En die heeft, zoals hier staat, 14 november 1619 een prent gemaakt van de kroning van Frederik in de Sint-Vitus-kathedraal in Praag. En het is een wat gefragmenteerde voorstelling. U ziet allemaal kleine voorstellingetjes om een hoofdthema. En dat hoofdthema laat natuurlijk de echte kroning zien. En dan ziet u hier eigenlijk Frederik V die door de bisschop, de aartsbisschop van Praag gekroond wordt. En op de voorgrond zitten een paar belangrijke mensen op de stoel en de rest van de mensen moet er omheen staan. Ook Elisabeth is natuurlijk aanwezig en het aardige is dat er hier onder de voorstelling een legenda zit. Dus dat ziet u hier beneden. En daar staat die Königin, jonge Herrschaft und Frauenzimmer. En Frauenzimmer zijn andere dames. En dat is nummer 2 en nummer 2 is hier helemaal bovenin. Zij zit op een soort balkon en kijkt van bovenaf naar het gebeuren. Nou, die kleine voorstellingen die je daarboven ziet, dat zijn allemaal verschillende fasen tijdens die kroning. Helemaal rechts zie je dat als hij eenmaal gekroond is, dan begint hij meteen allerlei mensen te ridderen. Maar hier beneden zie je dan Frederik en Elisabeth geportretteerd. Eigenlijk toch op vrij jonge leeftijd, 16, 19, dus zij is dan 3 of 24. Een beetje studentenleeftijd dat zij dit meemaakt. Nou, het portret dat hier ligt, dat heeft u natuurlijk al de hele tijd gezien, want dat dient als achtergrond bij het gesprek. En dat is toch wel een hele interessante prent. Zij laten het gezin zien van Frederik en Elizabeth Stuart, met in dit geval 10 of 11 kinderen. Je ziet, ze staan hier echt als koningen afgebeeld. Ze hebben beide de kroon op het hoofd. Maar aan de hoeveelheid kinderen die ze hebben, kunt u zien dat die eigenlijk een vrij laat portret is. En we kunnen het vrij goed dateren door de kinderen die je op de prent kunt zien. Helemaal links staat de oudste zoon, die overleden is in 1629. Dus het is in ieder geval de prent voor die tijd gemaakt. En in het midden beneden kun je de namen van de kinderen allemaal lezen. Die staan hier opgenomen. En dat loopt van 1 tot 10. En een van die kinderen, dat is heel aardig, kun je zien, dat is op de achtergrond dat kind. Daar zit een kind op een trapje en die leunt op een schedel. Dat is dus een kind dat overleden is. Maar hiervoor, aan de voeten van Elisabeth, ligt een babytje, een zuigeling. En die heeft ook een nummer, maar dat nummer is niet in de prent opgenomen. Nou, dat is het jongste kind op dat moment, dat is Charlotte. En Charlotte is geboren in 1628. En dan weten we, dit is wel ongeveer de tijd dat die prent gemaakt is. Nou, heel even, het gaat natuurlijk ontzettend over Elizabeth vandaag. Maar ik wil toch ook even haar echtgenoot laten zien. Kijk, deze knappe jongen, die woonde hier in 1622. Want daar uit die tijd dateert dit portret. Die woonde in 1622 in Den Haag. En dit is een prent gemaakt door een graveur, Willem Jacobzoon Delft. En dat was eigenlijk een beetje de hofgraveur, zou je kunnen zeggen. Die Willem Jacobzoon Delft, die werkte voor een schilder uit Delft. En die schilder heette Michiel van Mierenveld. Ik laat u even hier een catalogus zien over het werk van deze kunstenaar. Die een paar jaar geleden in Delft heeft plaatsgevonden. En Van Mierenveld is niet de beste portretschilder van de 17e eeuw, maar hij is wel een hele belangrijke. Omdat hij een hele dominante rol heeft gespeeld. Juist in de tijd dat deze mensen in Den Haag woonden en de stadhouders, was hij de belangrijkste portretschilder in Den Haag. En hij heeft natuurlijk het stadhoudelijk hof, de mensen daar geschilderd, maar hij heeft ook het Boheemse hof geschilderd. En dit is de prent die naar een schilderij is gemaakt van die Michiel van Mierenveld. En die graveur die was gewoon in dienst bij Van Mierenveld. Dus Van Mierenveld had eigenlijk, u ziet het hier, het heet in dit boek ook de portretfabriek.
Hij had echt een zeer goed lopend bedrijf van portretten en daar hoorde ook het graveren van die portretten weer bij. Nou, maar we zijn natuurlijk eigenlijk meer geïnteresseerd in de portretten van Elizabeth Stuart dan van Frederik. En u heeft hier achter mij al dat portret gezien de hele tijd. Het ligt hier nu op tafel. Het is het linker portret hierboven. En dat is eigenlijk een heel laat portret. Dus wat dat betreft is het misschien niet het meest geschikte decor, want dat is een portret uit 1697. Nou, dan is Elizabeth Stuart al heel lang dood. Het is dus een postuum portret, maar het gaat natuurlijk terug op een portret dat tijdens haar leven is gemaakt. En precies gaat het om een portret van deze Michiel van Mierenveld weer. En dat is iets wat je bij die portretten in de 17e eeuw heel vaak ziet. Die portretten worden gemaakt op een gegeven moment en dan wordt het dan eindeloos gekopieerd door andere mensen. Maar portret is heel interessant. Het is niet alleen maar iets. Men liet in de 17e eeuw niet een portret maken om zomaar leuk aan de muur te hangen. Maar dat was eigenlijk een PR-middel, zou je kunnen zeggen. Wat we nu PR noemen. En die twee portretten die u hier nu naast elkaar ziet. Dus eigenlijk een heel laat, uit het einde van de 17e eeuw. En een vroeger portret. Die gaan terug op hetzelfde protomodel. En nu hebben we dat protomodel helaas niet in de collectie. Maar ik laat u daarom even een afbeelding daarvan zien. En dat is dit portretje. En Nadine had het toen net al even over de competitie tussen de dames van Solms en mevrouw Elizabeth Stuart. En als je dan dit portret bekijkt, wat een portret is van Amalia van Solms, en je houdt dat portret van Elizabeth Stuart ernaast, dan zie je dat dat heel erg op elkaar lijkende portretten, tot in details van de kragen en de juwelen, de rozet op de borst, de haar, het kapsel, is eigenlijk allemaal heel erg aan elkaar gewaagd, zodat je ze moeilijk kunt onderscheiden. Maar dit is eigenlijk het bekende portret van Elizabeth Stuart, dat model is geworden voor talloze portretprenten nadien en dat je dus steeds weer terug ziet keren. Maar Van Mierenveld heeft meer portretten gemaakt van haar. En in deze catalogus zal ik nog even een schilderij zien, dat iets ouder is. Dus hier is Elizabeth Stuart iets jonger dan op dat gegraveerde portret, hoewel haar gezicht eigenlijk wel wat ouder ziet. En dat is eigenlijk dan de pendant van dit portret van Frederik. Nou, nu moet je zich voorstellen dat deze mensen in deze kleding over het lange voorhout liepen. En daarna, wat een feest zou dat zijn als mensen daar nu nog zo zouden lopen. Hè? Dus, nou, dit zijn even wat dingen die ik u wilde laten zien. Deze portretten zijn natuurlijk ook een vorm van bron. Als je onderzoek doet naar Elizabeth Stuart of andere mensen uit haar omgeving. Er is al veel gesproken over textuele bronnen. Maar ook in beeld, het is zo scherp, is er heel wat te vinden hier. Dankjewel, Terug. chef. Gerald. Prachtig. Chef raakt allemaal in vervoering van al die mooie pakken die we daar zien en die kledij. Ja. Het is ook schitterend, hè? Al die juwelen betekenen ook iets. Hè? Het laatste portret dat hij liet zien, je ziet een hele grote rouwband om haar arm nog. Die heeft ze eigenlijk nooit meer afgedaan. Haar broer overlijdt in 1612 en daarna had ze altijd wel een reden om ergens voor in de rouw te zijn. Dus ze bleef een rouwband dragen. Maar ze heeft dan op dat schilderij een grote A opgespeld. Een juweel in de vorm van de letter A. Om aan te geven van, dat was mijn moeder Anna van Denemarken. En die is weer verbonden met de koning van Denemarken. Dat was eigenlijk haar oom. Dat was haar oom. En ze wilde dat haar oom voor haar zou vechten. Dus al die juwelen hebben een betekenis. Niet alleen pracht en praal, maar het is ook een symboliek. Het zegt allemaal zit. iets. Ja, ja. En dat is het mooie van schilderijen, wat dus ook een bron op zich is. En wat chef liet zien eigenlijk, dat de schilderijen die gemaakt werden door Van Mierenveld bijvoorbeeld, die kregen een zeg maar kopie in prentvorm, wat natuurlijk goedkoper was en wat breder verspreid kon worden. Ja. En je ziet toch wel bijna een soort publiciteitsoorlog tussen die twee in de vorm van prenten ook. Ja, in de prenten en schilderijen en ook prenten. Ja, je kan het natuurlijk, mensen kunnen dat, dat is reproduceerbaar. Dus je ziet het opeens overal verschijnen. En voor haar zijn het echt vergeet me nietjes. Ja, dus ik ben er nog, vergeet mij niet en ik heb hulp nodig. Ja. Ik zit wel in Den Haag, maar eigenlijk wil ik de landen in Duitsland terug. Ik wil niet meer naar Praag, maar ik wil wel weer naar Duitsland. Precies, dat was haar missie eigenlijk, om dat terug te veroveren. Ja. Hey, en hoe gaat het dan verder in Den Haag? Wat heeft er lang gezeten? Ze heeft ontzettend lang gezeten.
En ze wordt dus heel jong weduwe in 1632. Ja. En dan die 2 huizen op de Knooterdijk, die gaat ze dan helemaal bekleden in zwart velours. Zo aan de binnenkant als aan de buitenkant. En al haar kleding wordt dan ook zwart. En dat houdt ze gewoon tot aan haar eigen dood toe vol. Ongelooflijk. En ook aan de buitenkant dus, hè? Dus, Ja. dus het is bijna ook een soort gebaar, een soort statement naar de stad, hè? Ja, statement naar de stad. En weer zegt ze daarmee, vergeet mij niet. Ik ben weduwe, ik heb het nu helemaal moeilijk. Ja. Dus nu zouden jullie mij nog meer moeten steunen. Steun mij in mijn strijd. Hè? Steun mij in mijn strijd. En ja, het legitimeert haar politieke macht ook. Want het is ook iedereen wordt eraan herinnerd. Ooit ik ben de vrouw geweest van de koning van Bohemen. Ja. En daarom kan ik nog steeds die politieke claim maken. Ja. En wanneer gaat ze eigenlijk weer terug naar Engeland? 1661. 1661. Er gebeurt ontzettend veel in haar leven. Dus je hebt de Engelse burgeroorlogen. Ja. Haar broer wordt onthoofd in 1649. Je ziet dan dat al die hovelingen, die zien van opeens, oh ja, maar er is ook nog een Stuarthof in Den Haag. Dus dan gaan we daar naartoe. Dus er komen heel veel vluchtelingen, dat trekt zij aan. En daar moet ze ook iets mee. En die adopteert ze ook eigenlijk in haar hof? Ja, dus er worden heel veel mensen komen er ook bij. Dan heeft ze ook nog in 1642 dat haar nichtje met de volgende oranje prins trouwt. Dus met de zoon van Amalia en Frederik Hendrik. En dus dan komt er nog een Engels hof bij. Dus het wordt een ontzettende ingewikkelde situatie. Dus dan heb je 2 Engelse hoven in Den Haag en het Nederlandse hof. Ja. Terwijl heel Engeland en Schotland overhoop ligt. En er gebeurt van alles. En ze keert terug als uiteindelijk haar neef Karel II weer op de troon van Engeland zit. Ja. En want voor die tijd, we hebben al verteld dat ze haar kinderen dus in Leiden had zitten, hè, op Apenburg. Ja. En je hebt ook laten zien dat ze de stad eigenlijk bedankt, hè, met een prachtige bokaal die nu in de Laakhal staat. Ja. Want wanneer geeft ze dat geschenk dan eigenlijk? In 1641, als het laatste kindje het Prinsenhof, zoals het hof aan het Rapenburg heette, geeft ze die hele grote bokaal die achter jou staat afgebeeld. En het is wel 80 centimeter hoog. Prachtig, ja. Heel door een zilversmid gemaakt, heel mooi. En ze staat zelf op het hoofd van die beker. Als een bedank aan de stad Leiden. Want ze heeft namelijk nooit huur hoeven betalen voor dat Prinsenhof. Dus ze zegt eigenlijk, ik dank jullie hiermee. Ja, daar kon ook wel een beker vanaf. Kon ook wel een beker vanaf, inderdaad. Ja, maar ze gaat terug naar Engeland. Dat is wel een belangrijk gegeven, want bij de overtocht naar Engeland gaat er een en ander verloren. Hè? Ja, eigenlijk zinkt haar archief. Dat ligt ergens op de Noordzee, bodem van de Noordzee. Dus gaat ze veel verloren en wordt ook wat er dan nog overlevert, wordt later ook vernietigd. Dus er is een soort spannende brief waar wordt gezegd van iemand die na haar dood zegt, we moeten snel alles zorgen dat alles wegkomt. Dus er waren nog veel meer geheimen die we nooit zullen weten. Stel je voor dat de brieven die zij verstuurd had en die jij allemaal opgespoord hebt in al die 42 bibliotheken in Europa en Amerika, ook niet bewaard waren, dan had ze dus voor altijd en eeuwig die slechte reputatie gehouden. Hè? Ja, zeker. Dus wat dat betreft hebben we wel weer geluk gehad. Ook omdat ze natuurlijk een adellijke dame was, zijn die brieven bewaard gebleven in het archief van anderen. Dus de brieven die zij verstuurd heeft, die zijn bewaard in archieven van anderen. Dus en de brieven die zij ontvangen heeft, daar zijn maar alleen soms afschriften van bekend. Dus we hebben vooral haar wereldbeeld. Hè? Toch is het wel op 2 kanten op. Want heel veel mensen hielden toch zo'n administratie bij, dat ze wel een kopie maakten van wat ze verstuurden. Ja. Maar we hebben zeker niet alles. Nee. We gaan eens even kijken wat wij aan bronnen hebben eigenlijk, papieren bronnen in onze universiteitsbibliotheek over Elisabeth. Ik geef het woord aan Mart van Duin, onze conservator handschriften. Ja, dankjewel Garrot. Ja, jullie hadden het in het begin van het gesprek ook al even over terug naar de bron. En dat zou ik ook eigenlijk hier in het kort willen doen aan de hand van een aantal van de handschriften hier uit de collecties van de UB Leiden. Dat zijn 3
verschillende soorten bronnen. We hebben hier natuurlijk niet een collectie van en rondom Elizabeth Stuart en haar gezin. Dus we moeten het in zekere zin doen met flarden, zou je kunnen zeggen. Maar die hebben we hier, gelukkig. Het eerste wat ik wil laten zien, dat zijn 2 brieven van Elizabeth Stuart aan Radzislav Kinski. Zij heeft die ook ondertekend, Elizabeth, zoals hier te zien is. En Nadine, ik heb van jou geleerd dat het met een Z is. En daarom ook Elizabeth Stuart. Is het met een S, dan is het vaak de dochter van Elizabeth Stuart, die ook vaak wel Elisabeth van Bohemen wordt genoemd. Dus met die primaire bronnen moet je altijd even opletten van, ja, met wie heb ik eigenlijk te maken. Dus dat was voor mij ook een puzzel, want ik ben geen expert op het gebied van de Stuarts. Nadine, jij gelukkig wel, dus jij kon mij zeggen, nee, dit is echt wel Elizabeth Stuart. En dat zie je ook aan die Z op die, in die ondertekening. Dit zijn 2 brieven die Elizabeth Stuart rond 1650 stuurde aan Radzislav Kinski. En die Kinski was een telg uit een grafelijke familie uit Bohemen. En net als Elizabeth Stuart en het gezin was hij genoodzaakt om na 1620, in 1621, naar Holland te vluchten. En hij vluchtte naar Leiden. En hij schreef hier zich in, net als de oudste zonen van Elizabeth Stuart, aan de universiteit. En hij raakte ook verknocht aan Leiden en aan de universiteit. En hij heeft dus in zijn testament bepaald dat zijn archief, want deze brieven komen uit zijn persoonlijk archief, dat hij zijn archief zou nalaten aan de universiteit. En dat is ook de reden waarom wij deze 2 brieven in onze collecties hebben. Dus dat is eigenlijk wel heel bijzonder hoe dat via een omweg, via dus die Radzislav Kinski, die Stuart brieven bij ons terecht zijn gekomen. Nou, we hebben ook nog brieven van die dochter, Elisabeth van Bohemen. En dat zal ik laten zien, dat is dan toch weer een, het zijn wel brieven, maar het is toch een heel ander soort bron. Want het is al gelijk duidelijk, dit is een gebonden deel. Maar hier hebben we 2 brieven van René Descartes aan ad Elisabetam regis Bohemiae filiam natum maximum, de oudste dochter van Elizabeth Stuart. Elisabeth van de Palts, ook wel Elisabeth van Bohemen genoemd soms. Maar dit zijn afschriften, dus dit zijn geen originele, zoals die andere 2 brieven van Elizabeth Stuart dat wel zijn. Dit zijn afschriften gemaakt waarschijnlijk door Jacobus Pirisonius, want dit is een handschrift uit zijn bibliotheek. Hij heeft dat handschrift samen met heel veel drukken en handschriften nagelaten aan de Leidse Universiteitsbibliotheek. En er staan meerdere handen in, dus waarschijnlijk is hij niet de enige geweest die hierin documenten en brieven heeft afgeschreven. En wat je hierin terugvindt is ook niet alleen van Descartes of van Elisabeth van de Palts, maar bijvoorbeeld ook van Scaliger. Je ziet hier ook brieven in van Calvijn. Ook Annemarie van Scheurman staat hierin met een aantal brieven. En waarschijnlijk zijn die hierin afgeschreven puur als een soort bronnenverzameling, zou je kunnen zeggen, voor die Pirisonius. En die Pirisonius die was hier in Leiden vanaf 1693, was hij hoogleraar. Dus dit is waarschijnlijk voor hem ook een studieobject geweest. En we hebben ook nog een heel andere soort bron, de derde en laatste bron die ik wil laten zien. En dat is het inschrijvingsregister van de universiteit zelf. En wat ik wel aardig vind aan deze bron is dat dit rechtstreeks voortkomt uit het functioneren van de universiteit. Die andere brieven die komen via de collecties binnen. En dat is natuurlijk heel waardevol en daarom ook heel bijzonder dat we ze hebben. Maar hierin zie je dus het functioneren van de universiteit en ook, ja, daar zie je dus ook dat gezin weer terugkomen. Want die oudste jongens, die schrijven zich dus hier in aan de universiteit. En dan ga ik gelijk naar de eerste inschrijving. Dus alle studenten die hier aankwamen in Leiden, die werden gevraagd om zich in te laten schrijven. Meestal werd dat gedaan door de rector magnificus zelf. En dat zal in dit geval waarschijnlijk zeker gedaan zijn, zeker met zulke hoge gasten en zulke belangrijke studenten. En hij schrijft zich in, Frederik Hendrik, de oudste zoon, op 14 september 1623.
Maar wat wel aardig is, en dat is toch ook altijd weer een beetje het gevaar met die primaire bronnen, met het terug naar de bron. Hier staat ook designatus in regem Bohemia, graaf van de Palts, hertog van Beieren. En dat heeft ervoor gezorgd dat er in sommige literatuur dat dit gezien wordt als de inschrijving van Frederik V zelf. Dus dat de koning van Bohemen zich zelf hier aan de universiteit heeft ingeschreven. Maar we hebben hier zeer waarschijnlijk toch te maken met de oudste zoon Frederik Hendrik. En wat direct opvalt natuurlijk aan die inschrijvingen, bij al die andere inschrijvingen, zijn dat in principe allemaal regels. Het gepeupel komt gewoon onder elkaar te staan. Maar voor prinsen maak je natuurlijk een uitzondering. Dus die Frederik Hendrik krijgt een hele eigen pagina. En het aardige is, en dat werd voor meer prinsen gedaan hoor. Er werden hier heel veel, ik zou het wel zeggen, veel prinsen ingeschreven. Dat gaf ook de universiteit een zekere status natuurlijk. Dus dat gebeurde vaker. En je ziet het ook bij die broers. Dus die jongere broers van Frederik Hendrik zie je dat terugkomen. En dan zie je dus Karel, Lodewijk, Ruprecht en Maurits ook op die manier ingeschreven worden. En die worden dan ingeschreven op 16 maart 1628. En die jongens zijn dan ongeveer, Frederik Hendrik is dan ongeveer 9 jaar oud. Het is relatief jong om ingeschreven te worden aan de universiteit. Meestal werd dat rond de leeftijd van 14 jaar gedaan. En die jongere broers die zijn dan tussen de 9 en de 11 à 12 jaar oud. Ook nog erg jong, maar goed, voor prinsen maak je natuurlijk een uitzondering. Maar wat ik nou zo aardig vind aan deze inschrijving is dat het hier niet alleen gaat om die zonen van Elizabeth Stuart. Het gaat hier ook om een deel van de hofhouding. Want ze kwamen natuurlijk niet alleen, ze kwamen met een gevolg. En dat is wel aardig, dat is hier te zien. En dat gevolg werd dus ook op een aparte pagina ingeschreven. Dus bovenaan zie je Hendrik graaf van Nassau, van Siegen weten we. En die was net als, die was ongeveer iets ouder als Frederik Hendrik toen hij ingeschreven werd volgens mij. Ik denk dat hij ongeveer 12 jaar oud was toen hij werd ingeschreven. Dus je zou kunnen zeggen een soort studiegenootje van Frederik Hendrik. Maar verder staan daar vooral namen in van mensen die deel uitmaakten van de hofhouding hier in Leiden, zoals Wolraad van Plessen, dit was het hoofd van de hofhouding hier, en Fridericus d'Orville. Over hem weet ik niet zoveel, maar wel dat hij, net als de anderen, mee is gevlucht naar Holland. Maar het meest interessant vind ik dan, is Henricus Alting. Die was hoogleraar theologie in Heidelberg en die is dus samen met de familie hier naartoe gevlucht. En later wordt die Alting ook hoogleraar in Groningen. Dus die blijft hier en die maakt hier verder nog carrière, zou je kunnen zeggen. En wat ook wel aardig is dat die Alting dus in zijn eigen handschrift heeft ingeschreven. En dat geldt waarschijnlijk ook voor die Wolraad van Plessen. Nou goed, je ziet dat dus ook bij die broertjes. Wat ook aardig is, die komen ook niet alleen natuurlijk. Die komen ook met een heel gevolg. 3 man sterk in dit geval. En wat wel aardig is dat je daar het woord Eforie boven ziet staan. En dat staat eigenlijk voor Ephorus. En dat waren wat oudere heren meestal die meekwamen met een student als begeleider en als onderwijzer. En in dit geval waren dat Conradus Blarer van Rijersberg. Hier is dat geschreven als Geiersberg, maar dat zal met de uitspraak te maken hebben op het moment van inschrijving. En Zacharias Colbius en Johannes Jacobus Hausman. Dus dat zijn eigenlijk 3 voorbeelden van handschriftelijke bronnen die wij hier in de collecties hebben. Er is in het archief van de universiteit nog meer, maar ik moet het hierbij laten. Mart, dankjewel. Eigenlijk laat Mart zien, de eerste plaats zijn wij nummer 43 dus, van de bibliotheken in Europa en Amerika die brieven van Elizabeth Stuart hebben. Ja, en tot voor kort wist ik dat helemaal niet. Ik werd erop geattendeerd door professor Nicolette Mout. Je zei, weet je wel dat er eigenlijk in je eigen UB ook nog 2 brieven liggen. Dus jij gaat heel Europa door als een Leidse onderzoeker? Ja, als een Leidse onderzoeker. Maar dat is ook het mooie aan primair onderzoek. Of als je teruggaat naar de bron, dan weet je eigenlijk niet waar dat overal wel niet ligt.
En ja, soms kan je toch net iets over het hoofd zien. En het laat maar hoe rijk het wel niet is om onderzoek te doen. Want je weet nooit wat je tegenkomt. Ja. Hey, en als ik nou een beetje naar de toekomst kijk, want je hebt nu dit boek gemaakt. En je bent een echte archieftijger, hè? Als een detective op zoek naar allerlei bronnen. Je moet het derde deel nog maken van een correspondentie? Ja, dat is eigenlijk al af. Dat ligt al bij de uitgever. Dus Volgens mij moeten er nog 2 brieven in, Nadine. Ja, die moeten er nog wel even tussendoor inkomen. Ja, dat komt helemaal goed. En dan is dat af? Dan is Oxford dat af. University Press, dan heb je dus 3 dikke delen met de 3 dikke correspondentie delen klaar. en de biografie. Ja. En Is het dan ook klaar met Elisabeth? Nou ja, Elisabeth zal natuurlijk altijd wel bij me blijven. Ze is de Queen of Hearts, dus die laat je niet zomaar in de steek. Nee. Maar er is genoeg andere dingen te doen. Ik ben net met een heel groot onderzoeksproject bezig. Dat gaat 5 jaar lopen. Dat is eigenlijk net van start. En het gaat ook weer terug naar de primaire bron. En dat doe ik gelukkig niet alleen zelf. Ik heb daar 3 promovendi en een postdoc. Maar we kijken allemaal naar eigenlijk hoe worden deze primaire bronnen, de handschriften, geproduceerd. Het is een hele brede vraag. Want vaak was het zo dat in de 16e en 17e eeuw je niet per se zelf die brief schreef. Elizabeth Stuart deed dat wel zelf, maar ook zij had 6 secretarissen die ook allerlei brieven voor haar schreven. En soms ondertekent zij de brief alleen maar. En dan is eigenlijk de vraag van het project, wie doet wat? Hoe is iemand een mede-auteur, de secretaris? En bijvoorbeeld ook met rechtbankstukken. Is de advocaat, hoe stelt die de getuigenis op? Of is dat meer degene die het dicteert? Hoe zit het eigenlijk? Wat een breed onderwerp, Nadine. Ja, dat wordt weer 20 jaar, denk ik. Nou, ik hoop het niet. Het moet gewoon binnen 5 jaar gebeuren. Moet binnen 5 jaar gebeuren? Ja, maar je moet een beetje ambitie hebben. En dat wordt ook weer een project wat je zowel in Engeland uitvoert als in Nederland? Of? Ja, zeker. Er zit wel een hele duidelijke link weer met Engeland in. Want ik blijf toch Angliste. Precies. Het is een vervelende coronatijd, maar eigenlijk wil je volgens mij het liefste Ik kan niet wachten tot we weer vrij kunnen reizen. Ja, en dan op naar Oxford? Oxford zal van de eerste plekken zijn en Londen ligt heel veel materiaal. Nou ja, wij zijn in Leiden toch een beetje het Oxford van de lage landen. Hè? Oh, absoluut. Dames en heren, dit was alweer het einde van deze boekkasalon met Nadine Akkerman. Dankjewel, Nadine. Het was erg leuk om met je te praten. En ik kan alleen maar zeggen, Nederlandse uitgevers, waar wachten jullie op? Er liggen 2 boeken om in een mooie Nederlandse vertaling uit te geven. En voor het Nederlands publiek zeg ik, ga naar de boekhandel als dit boek er ligt en koop het en lees het. En dan weet je meer van Elisabeth Stuart. Dankjewel, Nadine. Graag gedaan. Tot de volgende keer.